Dappere leeuwinnen en leeuwen. Gino terug van Friends for Truth. We gaan voor de troef, dus Friends for Truth. Dat is eigenlijk wel een hele goede naam gevonden door mijn vriend Ruben. Fantastisch. Vandaag zullen we eigenlijk terug. Het is het tweede filmpje dat ik vandaag maak. We zijn vandaag de 6e februari. En ik vind het eigenlijk wel heel interessant. Dat is Jesse Waters. Dat is dus eigenlijk een primetime. Ja, in principe propagandist, maar die eigenlijk nu toch echt wel meer en meer de andere kant kiest. Van Fox News, dus toch een van de grotere outlets in de USA. Ik vind het eigenlijk fantastisch, omdat hij dus heel wat waarheden nu keihard... ja, Tucker Carlson natuurlijk, die kennen we al langer, maar dus Jesse Waters in primetime ook keihard heel veel zaken eigenlijk belachelijk maakt van de kabal of zaken eigenlijk aan het licht brengt. Dus we gaan eigenlijk niet te lang wachten, mensen. We gaan direct beginnen met het schermpje te delen. En we gaan er aan beginnen. Hier is hij. We gaan het een beetje groter zetten. Voilà, kijk, dat is dus Jesse Waters van primetime aan Fox News. Dat is duidelijk. Americans Great Awakening noemt zijn primetime. En we gaan een luisteren wat dat hij allemaal... Jesse Waters opened his show tonight with an entire segment talking about the Great Awakening. He discussed Jeffrey Epstein, had over Jeffrey Epstein, Oprah, CNN, sex crimes with kids, Meadow stepping aside, and how the fake news media monsters divided. Dus eigenlijk had hij dus, ja, je voelt de whiteheads beginnen controle te krijgen over de echte media ook. Dus, en zulke zaken zouden dus onmogelijk geweest zijn. Zelfs x aantal maanden terug, zelfs nog niet. Dus we zijn echt in de culminatie, mensen. En vandaar dat ik dat naar jullie wil brengen, omdat ik dat een enorm hoopvolle boodschap vind. We gaan dat stukje van hem bekijken. Have felt a lot like that movie. We're stuck dealing with the same lying media, the same dumb COVID rules, and the same crime wave. It's felt like nothing's changing. Until now. We're starting to notice a shift in the energy. I feel it. And I'm sure you do too. The American people are refusing to live the same endless... Hij begint zo tot hiertoe, zegt hij. Dus hadden we het gevoel dat er niets veranderde. Maar zegt hij, tot op heden, voor hem dus natuurlijk. Ja, voor ons, wij weten al lang dat er heel veel aan het gebeuren is. Maar voor hem, of was misschien het moment dat hij het dus nu zegt, en voor hem nu, ziet hij dus in feite een enorme verandering in feite. Dus de tijd is dus de... eb en vloed, dus het tij is volledig aan het wijzigen, zegt hij. Dus, en toen had hij beginnen over dus de American US soevereine mensen. Loop of crime, COVID and counterfeit news. So let's start there. The entire legacy media is imploding. And I'm not even talking about their ratings, which have been embarrassingly low. Je weet met te zeggen in feite dat dus de volledige mainstream media in feite, zegt hij, dat hij dus ook bij hoort, want hij is Fox News, dat is een van de grotere van de USA, zegt hij, is volledig in elkaar aan het vallen, de fake news, zegt hij, dus hij zegt letterlijk de fake news valt volledig in elkaar, implodeert volledig, zegt hij. De cijfers imploderen tot en met, ja, we wisten dat al lang natuurlijk, de CNN, al met moeite nog 1 miljoen kijkers, als dat dan nog waar is, bijvoorbeeld zelfs, het zijn er nog 100.000, dat hebben we niet. In de USA en wereldwijd, dus het is ongelooflijk. Maar goed, we gaan hier een keer verder kijken, want het is hier iets kluchtigs die volgt. That can't be good. Instead, the entire country is all finally seeing how foolish, dangerous, and corrupt the media is. Personally, I was sickened when ABC spiked an expose that would bring down Clinton and Epstein because network brass didn't want to jeopardize. Nu spreekt hij over ABC, dat is ook nog een enorme grote in de USA. Die gaat zelfs dus een vrouwelijke journaliste horen in feite, die al zeker 3-4 jaar voordat Jeffrey Epstein x aantal jaar terug voor de rechtbank heeft moeten verschijnen. Dat hij dan, ja, zogezegd zelfmoord pleegde en zo verder. Ja, is hij dood, is hij niet dood, is hij vermoord, is hij niet vermoord? Ja, we hebben te weinig gegevens om daar eigenlijk een duidelijke conclusie uit te maken, mensen. Nee. Dus alles is de stinky wat er allemaal gebeurd is. Maar hoe dan ook, zijn er dus, ja, er waren ze al 3 jaar op de hoogte. Ja, het is even horen dat ze dat ook zegt. Want ze is er eigenlijk nog kwaad voor dat ze zei, ja, ik al 3 jaar en mocht het eigenlijk niet naar buiten brengen. Dus een journaliste van ABC.
Dus daardoor natuurlijk zijn er massa's kinderen nog verloren gegaan in feite, en mishandeld geweest en doodgemaakt geweest en zo verder. Doordat die situatie eigenlijk door ABC, uiteraard door de kabalbazen van ABC, tegengehouden werd. Jeopardize their access to the royal family. I've had this interview with Virginia Roberts. We would not put it on the air. First of all, I was told, who's Jeffrey Epstein? No one knows who that is. This is a stupid story. Then the palace found out that we had her whole allegations about Prince Andrew and threatened us in a million different ways. It was unbelievable what we had. Clinton, we had everything. I tried for 3 years to get it on, to no avail, and now it's all coming out, and it's like these new revelations that I've freaking had, all of it. I'm so pissed right now. So do I think he was killed? 100%. Yes, I do. Because he made his whole living blackmailing people. ABC had the goods on a serial pedophile, but did nothing. How many more young girls were hurt because ABC wanted to interview? Hoeveel keer hebben we dat al gehoord, dat ze serial pedophile noemt, maar dat is natuurlijk nog veel meer. Epstein, nu beginnen ze nog altijd nog braaf te praten over hem, maar dat is eigenlijk een gigantisch wereldwijd netwerk van child trafficking, human trafficking. Ja, de waarheid is daar, het is zelfs het topje van de ijsberg hebben we nog niet gezien, mensen rond die Epstein en Ghislaine Maxwell en dan al die resten rond. Prins Andrew en jongens, dat is gigantisch. We hebben zeggen zelfs het topje van de ijsberg hebben we nog niet gezien daarin. Maar het komt erop neer, zelfs dat in feite hadden ze al 3 jaar en hebben ze dus eigenlijk verzwegen. Waar hebben we dan gehoord dat de serial pedophiles, zoals Dutroux bij ons, en zo verder, volledig alles in de doofpot gegooid wordt, doordat de royals erin zitten of enkele van die kabal, hoge leden van de kabal daar. Dus, ja, dus ieder land heeft wel zo zijn voorbeelden. Nederland heeft zijn voorbeelden, Frankrijk heeft daar zijn voorbeelden in. En als we verder zouden kijken, elk land heeft daar zijn voorbeelden. Maar dat er zijn telkens die een vuile doofpot gebruikt werd om dat weg te steken. Omdat is die kabal, die hoge kabal, die smerige demonische dodencultus leden in feite, dat die daarin verbonden zitten natuurlijk. En voor deze te beschermen werd dat in de doofpot gegooid. Maar het gaat wel allemaal terug naar boven komen, mensen. Zijn maar gerust. Review Prince Harry. And it turns out it was all for nothing. As Oprah and CBS stole their royal interview. So your story with the prince does have a happy ending. Zoals die royal interview, in feite dat is volgens heel veel analisten wereldwijd, maar zeker ook in Amerika, is dat dus prins Harry en zijn vrouw, daar noemt ze die Amerikaanse, komt er nu niet op, is dat dus absoluut hun niet. Zijn dat maskers en zo verder, of zijn dat dubbelhangers, want die zouden eigenlijk al lang ook opgenomen zijn en in gevangenschap zitten in feite. Maar goed, we zien wel. Guys. Yeah. It really It has a happy ending because you made it so. Yeah, greater. Moet ik kijken naar een vuile façade gezichten. Het is om erop te spuwen eigenlijk. Ja, je ziet welke valse theaterspelletjes dat ze opspelen voor de mensen, de gehypnotiseerde mensen, nog wat bezig te houden. Het is ongelooflijk, mensen. Than any fairy tale you've ever read. Yeah. Greater than any fairy tale. My goodness. Tough break, ABC. You sold out your integrity, and we're left empty-handed. They have another issue with Whoopi Goldberg and Nazis, and we'll get to that in just a minute. But this morning, Jeff Zucker, the man in charge of CNN, quit after he was found to be sleeping with CNN's head of media relations. Likely this is Chris Cuomo getting revenge on Jeff for canceling him in disgrace and not paying out the rest of his salary. This is on the heels of the Jeffrey Toobin situation, you know, the CNN lawyer who got caught red-handed mixing business with pleasure on a Zoom call. Hoor je al die smerige demonen die één voor één allemaal dus naar boven komen. Ze komen dus allemaal, ze worden één voor één allemaal gearresteerd. Dat is die hoofd die nu inderdaad al keihard bezig is. Die mensen dus denken dat er niks bezig is, vergeet het maar. Ze worden één voor één allemaal, ofwel nemen ze dan zo gezegd ontslag en al die toestanden. Vergeet dat maar, mensen die zulke types nemen geen ontslag. We hebben veel te veel ego en veel te veel machtsmisbruik en machtswellustelingen. Dus die nemen geen ontslag. Of het is voor nog iets veel beters te krijgen. Maar ze zijn één voor één allemaal aan het verdwijnen van het toneel.
Dus kan je garanderen, mensen zijn heel andere dingen bezig op dit moment. Hè. Maar dat is, die primetime journalist in feite is één voor één de zaken hier naar buiten aan het gooien. Dus whitehead controls zijn maar gerust. And then there was not one but two producers at the network who left after being tied to alleged sex crimes with kids. All this while Don Lemon's fighting a lawsuit where he's accused of shoving his hands down a man's pants. And it's not just CNN. MSNBC's dealing with its own problems. The network's most popular personality, Rachel Maddow, announced this week she was going to... Ja, dat is ongelooflijk belangrijk. Dat is ook een anker daar van MSCBC, MSNBC en zo is het, ja. Dus Meadows hier is ze, dus heeft gezegd dat ze dus een sabbat gaan nemen en bla bla bla. Zijn maar gerust, volgens mij gearresteerd. Take a break from her nightly show. This after primetime smoked her in the ratings, not a coincidence. She said she'd be back in April, but left the door open for another hiatus. Is Maddow finally seeing the writing on the wall? It's over at MSNBC. After the Russia hoax, MSNBC was toast, and Rachel knows that. And while Maddow is stepping aside, Whoopi Goldberg was suspended from The View for these comments. The Holocaust isn't about race. No, it's not about race. It is. No, it's about a different race. But it's not about race. It's not about race. What is it about? Because it's about man's inhumanity to man. That's what it's about. But it's about white supremacy. It's Well, about but going it's not after about and race. But these are two white groups of people. Maybe Whoopi was taught the critical race theory of the Holocaust. Volgens mij is Whoopi Goldberg ook een echte zware kabal. Die mensen zijn niet verschot van jullie leven als je ze plots ook, alhoewel, dat is ook niet zeker dat ze het zijn nog hij zei, want dat is ook niet 100% zeker. Maar goed, dat weet ik niet. But can we really expect The View to know about Nazis when they thought people who wore red hats in America were Nazis? Of course not. Now, if I said what Whoopi said, this would not be my world anymore. Let's just put it that way. But the left circled the wagons around Goldberg. Check out disgraced former Senator Al Franken on CNN earlier. I know Whoopi, she's not anti-Semitic. She chose Goldberg for her last name for a stage name. Way to go, Al. Double down on the anti-Semitism with more anti-Semitism. And he wasn't even the first to rush to Whoopi's defense. Watch. This is something that is just going to start getting ridiculous. I mean, if Whoopi... Zie ze allemaal boven komen, dus dat is heel goed, hè, doordat Whoopi dat zegt, hè, super kabal. Komen dus andere kabals naar boven en zie je de ratten naar boven komen neer, kunnen ze dan allemaal gearresteerd worden. Dus al degenen die nu de verdediging opnemen van Whoopi in die zaak, zijn allemaal ook super kabals en weten we dan welke dat de ratten zijn. Hè. Whoopi Goldberg is canceled. That would be the end of this all. This cancel culture is getting so out of hand. Literally just days before MSNBC tried to get Spotify to cancel Joe Rogan for saying something not... Ja, dat is Joe Rogan in feite. Heel veel, ook in België, mensen, zelfs mijn eigen zoon volgt Joe Rogan. Heeft zijn speciale manier van doen. Het is niet echt mijn manier. Hè. Dus, hij zei, je laat heel veel verschillende mensen aan het woord. Hè. Dus hij laat toch de vrijheid tot censureert niet en heeft enorm veel volgers. Ik denk 1,5 miljoen. Dus het is echt wel massas. Hè. En dus hij werd ook geattaqueerd in de laatste weken, omdat hij dus meer en meer laten we zeggen, echt wel de waarheid ophaalt. Not offensive at all. This is so stupid. It's so stupid. It is getting a reaction, and they're trying to deal with it. But they're trying to deal with a situation that they made a decision purely based on money. Zie je de kabals allemaal boven komen? Ze zijn daar ook. Zelfs Neil Young blijkt een hele grote kabal te zijn. Hè? And now they're paying for it. Spotify said it was a total cop-out. Label the garbage discussions where have a guy on spewing conspiracy theories about the vaccine. It's a total cop-out. They're clearly not willing to get rid of one of their big moneymakers, Joe Rogan, as distasteful as his opinions are. Cancel Rogan, but keep Whoopi. Okay? It's blatantly corrupt.
The legacy media is dying, losing credibility, losing audience, and clinging to power by trying to censor honest and fresh voices who threaten their stake in the game and threaten their control of the conversation and flow of information. It's why the fake news media is trying to take out Rogan, Dan Bongino, Dave Portnoy, Tucker Carlson, and other new media sensations who dare speak their mind. But it's backfiring and making them weak. Their targets are getting stronger. Is this the end of the evil empire? These developments in the media recently are good news for you. The liars are leaving, networks are teetering, and hosts are making fools of themselves every damn day, while Fox and others are healthy and strong. This seismic shift is not just happening with what we're watching on TV, it's also in how we're feeling about the streets. The defund the police movement is dead. The crime wave killed it. Radical DAs and the war on bail soaking the streets in blood. The people have had enough. After the tragic death of 2 young NYPD officers just last week, the city turned out to honor their sacrifice, with thousands of officers, civilians, and New Yorkers lining the streets to say farewell to 2 heroes. And hear this message from Officer Jason Rivera's widow. Listen. The system continues to fail us. We are not safe anymore. I know you were tired of these laws, especially the ones from the new DA. I hope he's watching you speak through me right now. All of our blue family is tired too. But I promise, we promise, that your death won't be in vain. The American people will not let their sacrifice Heb je de kabaalpriesters gezien met een masker aan? Ja, ongelooflijk. Dus gaat ook volledig in elkaar stukken, heel die religietoestanden, dat gaat allemaal verdwijnen. be in vain. We never walked away from police. It was only the far left who did. The American spirit's bouncing back in our cities after hitting rock bottom. And it's not just crime people have had enough of. It's COVID too. Just ask our friendly neighbors from the north. Ja, Canada. When Canadians rise up, we gotta look at what's going on. The nicest, most polite people on earth don't pour out to protest for nothing. That's when you know it's over, when the Canadians turn on you. Anthony Fauci's been exposed as a total fraud. His lockdowns were costlier than the virus. Gigantische fraude. Quarantining the entire country, including the healthy, suppressing early treatment. We could have just said, go outside, eat healthy, exercise, take some zinc and vitamin D. Instead, Fauci told you to hide. How'd you find it? This is where I come to cry. Just sit inside with a mask, and if you get COVID, wait until you can't breathe. Then go to a hospital and get strapped to a ventilator. That was the dumbest plan ever. He hurt an entire generation of children. Ja, Fauci is natuurlijk de gigantische mensenmishandelaar van de wereld. Dat is de dokter Mengele. Ja, maar in wortelen tot de 10e, denk ik. Hè. Ongelooflijk hoe smeerlijk dat is. Dat is een gigantische demon eigenlijk. Hè. Ongelooflijk. Maar dus inderdaad, zoals dat de journalist zegt in Primetime, Jesse Waters zegt, ja, kan gewoon mensen met vitamine D, zink, we weten, ik heb er al zoveel over gepraat in mijn filmpjes, ook quercetine, vitamine C in grote hoeveelheden, als je ziek bent, ivermectine, hydroxychloroquine, dus al dat soort zaken in feite. En je geneest zoals niks. Wat hebben ze nu gedaan? Heel veel mensen in feite naar hospitalen en ventilators gelegd. Dat is in feite het laatste voordat je doodgaat eigenlijk. Hebben ze dat mensen, waar ze gewoon een beetje zuurstof moesten geven aan bepaalde mensen, hebben ze eigenlijk mensen echt vermoord eigenlijk. We mogen daar rustig het woord gebruiken. In hospitalen hebben ze veel mensen vermoord. Dus... ik heb het geluk gehad in feite, hier, ik heb het al zoveel gezegd, in Veurne, voor op een prachtig team te vallen eigenlijk. En ik ben enorm goed ondersteund geweest als ik binnen moest in 2020 voor COVID en longontsteking en weet ik wel wat ik allemaal had.
17 kilo verloren in 3 weken tijd. Dus ja, enorm goed. Dus het is niet alle hospitaal natuurlijk, maar wereldwijd als je bekijkt zijn er echt wel heel zware dingen gebeurd. Maar goed, we gaan verder luisteren. Destroyed small business, pushed people into poverty, divided the country, screwed up our supply chains, and made the rich get richer and more powerful while everybody else suffered. So after all we've been through, the Great Awakening is here. We're seeing it before our own eyes. New voices like Primetime are replacing the old media. The spirit of law and order is slowly being breathed back into the streets. And we're planning for a future without COVID. There's real energy out there. You can feel it. You can almost taste it. So a little bit about the GCR update. Ja, we gaan het hierbij laten, mensen. Dus hopelijk hebben jullie begrepen waarom dat ik dat naar jullie gebracht heb. De bedoeling is in feite om aan te tonen dat er gigantisch aan het gebeuren is, mensen. We zitten in de culminatie. Het is bijna gedaan. Het gaat publiekelijk naar voren komen. En als je Fox News op Primetime, Jesse Waters, al die zaken een paar dagen terug hoort vertellen, wat je daar pas allemaal gehoord hebt, en dat is Fox News, dan zou er toch een zwaar lichtje bij jullie moeten naar voren komen, dat te zeggen. En ik heb dat willen brengen omdat ik jullie toch ook een positief, geen hoopjong, maar echt een echte positieve waarheid wensen te brengen. Het is allemaal aan het imploderen bij de kabal. Ook de media, hun laatste bolwerk is nu ook volledig aan het imploderen, mensen. Dus het is bijna gedaan. We zitten volop in de culminatie. We zijn er bijna, mensen. We gaan binnenkort de vreugdevuren mogen aansteken. Pas op, binnenkort. Dat wil dat gewoon niet zijn binnen 2 weken. Nee, we moeten nog wat geduld hebben. Maar het is toch echt wel aan het komen. Zoals dat in Jesse Waters, dus die journalist Primetime, naar voren bracht. Hij zegt, je kunt het ruiken, je kunt het bijna smaken dat de Great Awakening er is. Tot het volgende filmpje, mensen. En bedankt. Dag!